ergens net verrast, maar het is wel een heel mooi compliment. Plonzen, gliedje en baantjes zwemmen. Dat kan het beste in Gietjerk. Zwembad de Zondwarpen is namelijk uitroepen tot het beste openluchtzwembad van Friesland. Ik denk dat wij een zwembad hebben dat voor iedereen toegankelijk is. Voor jong, voor oud. We bieden heel wat om qua faciliteiten. En het bloot gewoon dwarfs, dus het bloot lekker nuchter. We gaan 3 zwembaden, dus voor de allerliefsten, voor de meesten die wel kijk tussenin zitten, wil diploma, geen diploma. En voor de meesten die graag baantjes zwemmen willen, kunnen die gewoon baantjes komen zwemmen. Daarnaast hebben we een prachtig mooie glierbaan, maar die zwemmen zelf wel op de achtergrond van mij. We een hele mooie zonneweide, met genoeg bjaddersgoed en mogelijkheden voor de baan. Dus ja, eigenlijk komt er zo niks te kwaad. Ik kom jezelf vooral voor het baantje zwemmen. Dat vind ik gewoon heel erg fijn. Maar zo dan ben ik wel eens even met een van mijn beppenzezers en die vindt het geweldig om in het onjeppe baten van de gliedsbaan af en toe ze nog iets liet zien in het pierenbadje. Wat vind jij het leukste aan dit zwembad? Dat je trucjes in het zwembad kan doen en in het zwembad spelen. De glijbaan. En met vrienden hier te zwemmen. Hoe vaak kom je hier? Ik kom hier morgen ook, maar ik denk dat ik in een jaar hier wel 50 keer kom. In de zomer vooral heel veel. Ik kom hier eigenlijk al vanuit dat ik een Liedsvamke ben. Wij hebben altijd hier wennen. Ik ga hier vroeger de zwemdiploma's halen. Ik ga hier op een zwemclub zitten. Ik kan me net herinneren dat het zwembad er net is en dat ik geen onderdeel in mijn leven geweest had. Nu de faciliteiten zo de kracht van het zwembad het hechte team van meewerkers wezen. Ze herkennen ons, ze weten waar we binnen en het sociale waarom is ook heel belangrijk. Het echt heel mooi waar wordt en krijgt ze van media en mooi. Ja, daar verwacht ik weer als toerismeester. We zijn er altijd klaar voor, dus dat maakt een beetje niks uit. Het is wel zo, we kennen wel heel veel mensen verwachten, dus de stand-by kracht, ja, die staan wel paraat. En hoe je hem de verzorging dat je hem volgend jaar weer bij is binnen? U zelf blowen.